Tiemen, ik ben chef-kok en mijn passie ligt bij lokale ambachten. Ik neem jou mee door heel Friesland om de beste en mooiste ambachten op te zoeken. Vandaag zijn we in Heeg bij Frederik Visserman. Hij is ook echt visserman en we zijn hier voor zijn snoekbaars. Welkom bij Chef Tiemen. We zijn hier vandaag bij Frederik Visserman. Dankjewel dat we hier mogen zijn. Hoi, Wat voor vis heb je hier? We hebben hier een snoekbaars. Lekker. Wat heerlijk. En wat gaan we nu doen? Vertel eens. We gaan deze snoekbaars even een bak pan klaar maken. En wat is pan klaar? Nou, dat we hem zo kunnen bakken. Dus hij heeft nog wat schubben. Ja. Dus we gaan eerst de schubben er even afhalen. Wat is dit? Ja, dit is mijn schubmachientje. Dat is van een paar bierdoppen en dan kan je heel makkelijk de schubben maken. Die heb je zelf gemaakt? Ja, die hebben we zelf gemaakt. Oh, fantastisch joh. Ja, wat heerlijk. Ik ga het zelf even proberen. Ik kan het ook. Een beetje schubben. Hop. Mooi pakje aan. Oké, wat is de beste manier? Ja, de vis goed vasthouden. Ja. En Dus zo? tegen de schubben in. Je voelt wel, dit is ruw, Ja. dit is glad. Dus Dus tegen de schubben in en dan roetsen ze er wel af, zeg maar. Dan roetsen ze er wel af. Ja, hoe moet ik het zeggen? Ja, nou dan doen we Ja, dat. dat vasthouden is nog wel een dingetje, hè? Dit is Dat is glad best, als ja, wat, man. dat is, hoe slijmeriger de vis, hoe verder die is. Nou, dan is dit wel, dit is wel vers dan hoor. Ja, zeker wel. Dit is natuurlijk de snoekbaars, maar waarom vang je alleen deze? We vangen wel meer, maar de snoekbaars is een heel lekker visje natuurlijk. Hij is Het lekker. is echt een super vis om te eten. Eigenlijk zo'n allemans vriendje. Het is een wit vis, maar je kan het vergelijken met een zeebaars. Zeebaars of kabeljauw. Het is, hij heeft een heerlijke mooie structuur en een heerlijke smaak. We zijn in de keuken aangekomen. We gaan een lekkere snoekbaars bakken. En dat gaan we doen op de huid. Wat heel erg belangrijk is dat de huid dus heel erg droog is. Hij ligt hier al een tijdje uit de koeling, omdat ik het fijn vind dat hij op kamertemperatuur is. Dat scheelt namelijk weer in de pan. Want ja, het midden wil je dat hij lekker mals is en de buitenkant knapperig. Mocht hij helemaal koud van binnen zijn, dan is de kans groot dat de krokante huid, of dat de huid krokant is en dat de binnenkant van de vis nog een beetje koud aanvoelt. En dat willen we natuurlijk niet. Ik ga er even een mooi stukje van snijden, die past in deze pan. Zo, dat is hem. We doen er dus een beetje zout op. Op de andere kant ook. Olijfolie in de pan. Zometeen is het belangrijk dat je dus de huid aan de onderkant legt. En daarna eigenlijk je hand even op de vis houdt en hem aandrukt. Of met je vingers. Waarom? Het huidje heeft de neiging om te gaan krimpen als het heet wordt. En in aanraking komt met olie. Wat er dus gebeurt is dat de vis eigenlijk gaat opkrullen. Zo. Het nadeel is dan dat je dit stukje en dit stukje krokant krijgt en de binnenkant niet. Dat wordt dan zo'n heel vies, week velletje. En dat wil je niet. Je wil dat alles krokant is. Dus het is heel belangrijk dat je dan hem even aandrukt. Dus wat je nu doet, de olie is heet. Je legt de vis van je af. En moet je maar eens zien, als je dat goed kan zien, dat die krom trekt. Je kan dit ook doen met een spatel of iets anders. Ik doe het gewoon lekker met mijn vingers. Op een gegeven moment merk je wel dat het huidje de onderkant van de pan aanraakt. Ook het midden. Als je dit lang genoeg doet, ik denk 20 seconden, dan is de huid gewend geraakt aan de pan. En plakt hij een klein beetje vast aan de onderkant. Zo. En blijft hij mooi plat liggen. Dus hij heeft nu niet meer de neiging om zo krom te trekken. En dat zorgt er dus voor dat je een hele mooie krokante huid krijgt. Is dit zo goed? Nou, als alle schubben weg zijn, dan is het goed. Dan wel, hè? Ja, nou, dat is het. Ik doe straks nog even een check. Ja, doe jij even een dubbelcheck nog. Helemaal goed. Oké, en hoe gaat het nu met de snoekbaars dan in zijn algemeen? Op zich wel goed. Ja? Het water wordt wel steeds helderder, waar een snoekbaars niet echt van houdt. Oké. Maar toch, de snoekbaars doet het nog steeds hartstikke goed. Waarom houdt de snoekbaar niet van helder water? Een snoekbaars houdt van troebel water. Ja, waarom? Hij leeft liefst in troebel water. Ja. En aan wie verkoop jij de snoekbaars?
Snoekbaars verkoop ik heel veel aan restaurants. In de buurt. En ook wel particulieren die hier komen om snoekbaars. Dus beide. Want wat het probleem met snoekbaars is je kan het eigenlijk in een viswinkel vraagt om snoekbaars. 9 van de 10 keer krijg je, ja, dan hebben ze het niet. Waarom niet? Ja, dat is heel apart, dat weet ik, geen idee. Maar snoekbaars, het is eigenlijk in elke viswinkel is alleen zeevis te krijgen. Ja. En zoetwatervis vind je eigenlijk, ja, bepaling is daar nog wel, omdat paling zo cultuurgebonden is aan Nederland. Dan Vind je hebben ze het overal paling. Maar Klopt. snoekbaars is bij Snoekbaars heel niet. veel viszaken kun je geen snoekbaars krijgen. Oh? Dus Dat is heel betekent dat dan bijzonder. dat er minder vissers zijn die echt op zoetwater vissen dan? Ja, het is minder populair denk ik gewoon. Minder populair. Ja. Oké. Als mensen denken aan vis, dan denken ze gelijk aan zoutwatervis. Een salmpie. Ja, Makreeltje. zalm, makreel, tong, school, Ja. dat soort dingen. Maar niet aan een snoekbaars eigenlijk gelijk. Terwijl wel heel veel mensen de snoekbaars wel kennen vanuit het restaurant. Want daar zijn ze dus wel weer, En heel veel daar op wordt elkaar. dus ook veel besteld. Ja. Wanneer kwam jij erachter dat die bierdopjes zo goed werkten? Nou, ik had uit verhalen gehoord dat van vroeger dat ze dat met bierdoppen deden. Dat ze daar wel gebruikten om de schubben eraf te krijgen. Ja. Toen dacht ik, ja, het kan een fabeltje wezen natuurlijk. Maar ja, Je kan het ook gewoon proberen. ja. En ik denk, ik pak gewoon een plankje en ik spijker er een paar De schroef. bierdoppen op. En ik maak er een handvaatje aan en dan ga ik dat proberen. En ja, je kan van die schubmachientjes krijgen bij de Hanos. Ja, die heb ik ook wel geprobeerd, maar dat werkt wel geen meter. Nou, ze werken wel, maar het gaat millimeter voor millimeter en Ja. dat schiet niet op. Dan zijn we morgen nog bezig. Ja, En dit gaat veel rapper. Dus doe je een paar streken en dan heb je de meeste eraf. dan ben je klaar. En ja, dat kost alleen een paar bierdopjes. Maar ja, dat is, dan kan je ook je drankprobleem een Dat beetje... vind jij ook niet erg. Nee, vind ik natuurlijk, hè? helemaal niet erg. Nee, af en toe een paar biertjes naar binnen. En dan heb jij weer een nieuw Dus schubmachientje. ja, dan is het klaar. Ja, mooi man. Fantastisch. Wat we ondertussen gaan doen is de aardappelpuree warm maken. Hier doe ik nog een klein beetje verse melk bij. Die ik net uit de melktank heb getapt van Boer Bart. Deze gaan we hierachter langzaam warm maken. Je mag het vuur nu op zacht zetten. De pan heeft genoeg hitte. En mocht je dus te lang op hoog vuur bakken, wordt de olie te heet, waardoor de huid gaat verbranden. Dat wil je niet. Dus nu zetten we hem op laag vuur en mag je nog even lekker doorbakken. Ik heb vanochtend uit de tuin van Boer Bart mooie bieten gehaald. En deze heb ik gebakken of nou ja, gepoft in de oven. In aluminiumfolie met een klein beetje olijfolie en zout. Ik heb ze eerst gewassen. Dus eigenlijk zagen ze er zo uit. En nu zo. Hier zit nog zand op. Hier natuurlijk niet, omdat ik ze gewassen heb. Wat je nu kan doen, is het kop en het kontje eraf halen. En dan eigenlijk kan je zo het velletje eraf stropen. Zo, deze gaan we even in mooie stukjes snijden. Zo. Doen we in een bakje. Klein beetje zout. Klein beetje peper. Natuurlijk een klein beetje olijfolie. Mengen. Even proeven. Goed. Ik had er een klein beetje te veel melk bij gedaan. Dus het was meer een saus dan een puree. Dus ik heb de rest van de aardappelpuree er ook maar even bij gedaan om het weer een beetje recht te trekken. Hey Freek, nu gaan we ze fileren natuurlijk. Ja, En jij gaat ons laten zien hoe we dat doen. ik zal mijn best doen. Jawel hè? Ja, ik ben visserman natuurlijk. Dus ja, Als iemand dat kan, dan ben jij het wel. is dat zo? Ja toch? Ja, zo is het. Waar begin je met het mes? Ik hou hem altijd zo. Ik Ja. begin hier. Onder de... Onder de vinnen. Ja? Snij hem Snij hem schuin in, hè? schuin naar Schuin. boven. Want hier zit het meeste vlees nog. Hier zit niet veel vlees meer. Ja. Hier zit nog veel vlees. Dus je Oké. wil zo weinig mogelijk
kwijtraken natuurlijk. Logisch. Je wil alle vlees eigenlijk benutten. En dan is bij zijn stekels langs, Op de graad, toch? op de graad. Ja. Dan was het even een gevoelskwestie. En dan zijn we bij de achterkant en dan steken we hem door. En dan kan je eronder door. En dan pakken we hem hier. Het lapje open. En dan zoeken we die graad weer op. Mooi om de graad heen. Naar langs. Kijk. En dan komt het mooiste stukje. Of het moeilijkste stuk. Het moeilijkste stuk, ja. Ja. Want daaronder zitten natuurlijk de ingewanden, hè? Ja, en die ribbenkaas, die, nou ja, daar zitten de graadjes. Ja. En dan moet je heel mooi daar langs snijden. Dan moet je goed scherp mes hebben. Dan haal ik hem hier zo door. Door een Engels filetje doe ik meestal. Een Engels filetje, wat betekent dat? Dan hou je hem gewoon aan elkaar. Dus hij zit nou nog vast. Oh, dat is een butterfly. Ja. Ja. Ja, dat is een kokswereld. Misschien, ik heb gehoord dat Ja, Engels, butterfly chicken. Dus dan heb je ze aan beide kanten. Dat is, ja. het lijkt dat alles er heel mooi afgefileerd is. Je ziet toch weinig vlees zitten. Maar als je hier even langs gaat, Nou ja, en als je dat voor een soep gebruikt. een tartaartje. Ja, en voor in een soep is het altijd als je hem als bouillon. En dit. Hier, Ja, de wangetjes. de wangetjes. En dat is echt. Halen? Ja. En dat is echt, het is een compleet andere structuur. Maar ja, je doet daar geen moeite voor. Dat Omdat is het, dat te veel werk is. Ja, je haalt er toch een stukje vis uit. Maar ja, je doet de moeite er niet voor. Nee. En dat zeg ik ben ook druk genoeg. Dus dan wil je een beetje tijd besparen. En dan doe je dat niet meer. Dat is het. Dit is, En even, van die kleinere visjes. Als je hele grote vissen hebt, dan is het nog wat. dit is heel slecht uitgehaald, maar dan weten ze even wat het idee is. Ja. Dit is eigenlijk het gouden stukje van de snoekbaars, toch? Dat zeggen ze wel, ja. Zeggen En ze dat gooi je eigenlijk gewoon weg. Dat is Zonde, dat is heel bizar, maar zo gaat het gewoon. Zo gaat dat wel. Ja, oké. En het is gewoon een hele veel fijnere structuur. Het is een heel dichtere structuur. En je zegt net, goede koks kunnen zelf fileren. Ja, Dan moet ik dat natuurlijk zelf even gaan proberen. dat bedoel ik. Ja, daarvoor zijn we hier ook. Dus Toch? ik zou zeggen, ja. Nu hebben we het natuurlijk net geleerd. Hè? Onder de vinnetjes door. Omhoog. Richting hier. Mesje langs de graat. Naar onder. Totdat je goed voelt dat je hem door kan steken. Dat is hier. Eigenlijk moet je altijd van je afsnijden, maar voor de video is dit natuurlijk nu best leuk. Langs de graat. Oeh. Is een beetje door al. Het is natuurlijk niet zo snel als de maestro hem zelf, maar... Hè? Nee, en ja, dan ben ik ook nog traag. Want als je een echte fileter hebt, die heeft in drie halen heeft hij het hele complete filetje eruit. Nou, dat is het, hè? Ja, dat is eigenlijk, want dan heb je niet dat zie je hier ook. Je ziet die aanzettingen van het mes, zie je nog. Nou, dan vind ik dit nog best wel netjes. Vooral dit stukje. Ja. Alleen hier zit nog wat veel vlees op. Ja, dat is En even dat- een dat- puntje aandacht. Ja, excuses. Ik vind dit een heel mooi lapje, maar ik ben inderdaad, hier zit nog veel te veel vlees. Dus Dat- daar ik- krijg je ik- een onvoldoende voor. Zullen we het gewoon zo doen? Dat niemand het Ja, ziet dat zo? is goed. Dus Ja? voor deze keer. Alleen voor deze keer? Maar als je hebt nog een kant om te oefenen. Dus, Ja, dat is zeker waar. Zullen we die nog even nou even proberen? iets ja? beter dan. Ik ga even beter mijn best doen. Top. Dan laten we die vast zwemmen. Nu hebben we natuurlijk gefileerd, we hebben geschubt. Ja, en ik ga niet vragen wat ik mee naar huis ga nemen, want dat is natuurlijk de snoekbaar zelf, hè? Ja, ik denk het wel. Ja. Of neem je de kop mee? Ik neem ze allemaal mee. Heerlijk. Je kan nu zien dat het vruchtvlees bijna helemaal klaar is. Dus ik verwacht nu, ik weet eigenlijk bijna wel zeker, dat het huidje krokant is. Kijk, dat wil je hebben. Dit is een krokant huidje en als ik in een restaurant zit, dan verwacht ik dit. Krijg ik dit niet, dan ben ik bijna teleurgesteld. Dit, ja, je kan er met een mes overheen gaan, dan hoor je het. Doe het zo meteen nog een keer als je uit de pan hebt. Wat ik zei, nog ongeveer 20 seconden aan de onderkant. Nou ja, de bovenkant technisch. En dan is hij klaar. Dat is hem. En als je nu hoort... Ja, dat wil je. Mooi stukje snoekbaars. Ja, heerlijk. Daarbij die smeuïge aardappelpuree.
Zo. Dan die gepofte bietjes die ik vanochtend uit de tuin heb mogen trekken. Kijk dan. Zo. Dan heb ik hier nog een klein beetje saus. Dat is chimichurri. Kruiden uit de tuin. Chili. Beetje azijn. Een uitje. En knoflook. En dan om het af te maken een klein beetje groen. Peterselie. We hebben dus die onwijs mooie snoekbaars gegaard op de huid. Die is lekker knapperig. We hebben de gepofte bietjes. De aardappelpuree. Een lekkere saus erbij. Dankjewel voor het kijken. En tot volgende week. Komende week in Chef Timon ga ik je laten zien wat je met deze aardappel kan doen. We gaan aardappelpuree maken, krokantjes en krieltjes klaarmaken. Deze aardappels komen uit Workum van Jan Pieter van der Plaats.